En dan nog het weer. Vanavond blijft het overal droog met een matige noordoostenwind. Vannacht daalt de temperatuur naar rond het vriespunt en kan in Zuid-Limburg wat motsneeuw vallen. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Yeah, I was just hanging out, some little West Coast town. Found a bar out by the sand, so I made my way in. First thing that caught my eye, like nothing I ever seen. Sunburned auburn hair, a California dream. Yeah, she was shaking them hips to some old Motown song. I couldn't say a thing, so I sang along. She was a heartache on the dance floor. Yeah, she moving through my mind. I gotta know her name, and I got to see her again. She's got me wondering, yeah, I'm just wondering where she is, where she is, where she is tonight. Where she is, where she is, where she is tonight. Oh, yeah. So I just hung around this little West Coast town. I drop by every night, I stay the closing time. My little mystery, that girl's killing me. So I put on this song just to sing along. She was a heartache on the dance floor. Yeah, she moving through my mind. I gotta know her name, and I got to see her again. She's got me wondering, yeah, I'm just wondering where she is, where she is, where she is tonight. Where she is, where she is, where she is tonight. She's got me mesmerized. She's all I'm thinking about, all I think about, think about, think about. So I'm right here, right now, humming this little song. If I could say a thing, I'd want you to know you were a heartache on the dance floor. Heartache on the dance floor. Yeah, you're moving through my mind. Moving through my mind. Oh, I got to know your name. I gotta see you again. And if you're listening, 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 where you at, where you at, where you at tonight? Where you at, where you at, where you at tonight, girl? I'm hanging around this little town. Yeah, just looking for you, baby. Where you at, where you at, where you at tonight? Where you at, where you at, where you at tonight? Whoa, whoa, whoa. Je luistert naar Lucas On Air. I didn't know I was wasting my time. Didn't think there was anything better. Hell, I was kinda getting used to the rain. Thought I was born for bad weather. Then out of that neon blue, everything changed. In walked you, and I'd like to thank all the wrong hearts, all the wrong bars. I was sitting in just emptying them whiskey glasses. The swings, the misses, all the bad decisions that got me where they got me. Guess they had to happen. That highway to here led straight to your arms. Thanking God for all the wrong turns and all the wrong hearts. Yeah, all them falling ends that all fell apart. Turns out they were never written. Like we are in the midnight stars. Could never get as high as we're getting.
Yeah, and it feels like heaven when you hold me this close. The way you look at me got me letting go of all the wrong hearts, all the wrong bars. I was sitting in just emptying them whiskey glasses, the swings, the misses, all the bad decisions that got me where they got me. Guess they had to happen. That highway to here led straight to your arms. Thanking God for all the wrong turns and all the wrong hearts, all the wrong hearts. So baby, let's raise up a drink to me and you. And baby, while we're at it, let's raise one too. All the wrong hearts, all the wrong bars. I was sitting in just emptying them whiskey glasses, the swings, the misses, all the bad decisions that got me where they got me. Guess they had to happen. That highway to here led straight to your arms. Thanking God for all the wrong turns and all the wrong hearts. Hey, baby, straight to your arms. Ja, Locash met Wrong Hearts. Nieuwe uitzending van Lucas en Air op RTV Maastricht. We zijn een weekje weg geweest. Ik ben een weekje op wintersport geweest. Maar we zijn weer terug. 13 februari 2026. Ik heet iedereen hier aan tafel van harte welkom. Ja, het is hier al de hele dag lekker druk in de studio. Ja, het is heel lekker druk hier, voller dan normaal. En Ja, wij trekken het lekker door, toch Ivo? Jazeker, daar zijn we weer. Ik heb bijna mijn bed hier staan. Ja, zo kun je het wel zeggen inderdaad. Vaste luisteraars van Lucas en Air die elke week inschakelen. Die kunnen Ivo en Martin, Miguel en ook natuurlijk Danielle en Tanay inmiddels wel kennen. Ik vind het hartstikke leuk dat jullie hebben aangeschoven. En het is een beetje het risico wat ik neem in het programma. Ik had eigenlijk... jullie zijn de tweede keus. Nee. Zoals gewoonlijk zijn we al gewend ondertussen. Nee, ik had eigenlijk een afspraak staan met een band. Maar ja, dat kan er wel zijn natuurlijk dat die dan niet kunnen. Of gewoon carnaval willen gaan vieren. De reden erachter wist ik in dit geval niet. Dan heb ik altijd een heel leuk reservelijstje van mensen die heel erg betrokken zijn bij het programma. Nou, dat zijn jullie. Dus dat moeten jullie eigenlijk ook wel gewoon zien als een compliment. Wat Nou dat goed, betreft. een applausje voor onszelf dan. Jazeker, Hop, jazeker, hop, hop. absoluut. Nou ja, goed. En toch om een beetje de carnavalsfeer misschien een beetje door te trekken, jongens. Ivo, jij bent natuurlijk DJ, een hardstyle DJ, hardcore DJ. Alle soorten stijlen eigenlijk. Tot Strauss DJ. Ja, precies. Producer, eigenlijk dan is alles. carnaval misschien toch ook wel een hele drukke periode voor je. Of hoe zit dat? In principe wel, ja. En vanavond dan alleen niet, maar hoe ziet de agenda voor de komende periode dit is eruit? belangrijk, het mooiste van de hele carnaval. Vanavond weer hier zitten. 10 concerten afgezegd voor deze avond. Ja, dat De hele Ziggo-toom had ik uitverkocht. Ik denk, nee, ik ga naar Lucas. dat scheelt in de beurs. Maar in elk geval, hoe ziet deze periode dan voor je uit? Is het druk? Ja, op zich wel. Gewoon gezellig druk. Hè. We doen alleen dat wat we leuk vinden. Dus feestje op, feestje af. Ja? Ja. En hoe ziet de agenda voor de komende weken eruit? Of komende weken? Morgen zitten we in Voerendaal. We zitten de zondag, geloof ik, ergens boven in het noorden van Limburg. We zitten in Torren. We zitten eigenlijk overal. Ja, inderdaad. En goed natuurlijk, jullie helpen me een beetje uit de brand wat dat betreft vandaag. Maar eigenlijk is het voordeel dat bij jou kan ik elke week wel bellen. Want jij hebt elke week iets nieuws. Dus gewoon elke week een nieuwe plaat, elke week een zing. Je bent er echt heel erg veel mee bezig, hè? Ja, maar dat komt ook dat ik heel veel identiteiten heb. Ik ben DJ Aquana. Maar met mijn carnavalsact ben ik ook weer te serieus. Dus je kunt alle kanten op. Ik kan alle kanten op, behalve de goeie. Ja, dat is inderdaad lastig wat dat betreft. En ook Martin en Miguel natuurlijk, jullie zijn er weer bij. Jullie gaan wat live optredens vandaag bezorgen, want daar willen we wat meer mee gaan doen bij Lucas en Air. En hebben we leuk nieuws bij. Maar ook jullie werken natuurlijk gewoon nog aan nieuwe muziek en hebben nieuws. Ja, we zijn bezig aan een Indonesisch EP, dat ten eerste. Maar ook we hebben inderdaad die live opnames hebben gehoord op Spotify. Die staan
Ja. Die staan live, toch? Is hij inmiddels al echt live of niet? Volgens mij is hij nog niet echt live namelijk. Oh, bij mij in de mail staat hij dat hij echt wel Echt live waar? is. Oh, oké. Is dat wat nieuws dan dat je live sessies op Spotify kan zetten? Ja, dat is iets nieuws wat we gaan introduceren met Lucas Nerre. Vandaar dat we ook, leuk. vandaar dat we ook de twee heren vandaag te gast hebben en we ze hier weer live gaan optreden. Maar het is voornamelijk de bedoeling, voor jou is dat wat lastig, Ivo. Ja, maar, ik heb een zangeres, hè. Ja, nee, dat klopt inderdaad. Maar het is voornamelijk de bedoeling dat we dus die nummers die ze hier live optreden, ook dat we die op Spotify gaan uploaden en dat we dat dan samen erom doen, zeg maar, een soort akoestische versie. Akoestische versie, uiteraard met toestemming en alles. Dat heeft Lucas wel allemaal netjes gevraagd. Maar het is inderdaad een leuk initiatief om eens uit te proberen. Want ik ken op dat gebied geen andere radio die eigenlijk de live sessies op Spotify zet. Nee, meestal zijn het alleen podcasts en studioalbums en noem maar op. Ja, ik vind het wel een uniek iets, ja. We gaan er nog verder over praten de komende 2 uur. En natuurlijk over alle nieuwigheden waar jullie meenemen. Maar eerst gaan we luisteren naar Luke Combs en Eric Church, Dust to Me bij Lucas Net. I was a third string dreamer on a second place team. But I was hell on wheels with a full head of steam when coach put me in. And I'm still proud of that hit. I was the last resort to go to prom with the queen. Thanks to an ex-boyfriend who broke her heart that week. No, I didn't get lucky, but I still felt like a king. And that might not mean much to you, but it does to me. So say I'm in middle of the road, not much to show, underachieving, average Joe, but I'm a hell of a lover, a damn good brother, and I wear this heart on my sleeve. And that might not mean much to you, but it does to me. I was the one phone call when my brother went to jail. Pawned my guitar just to pay his bail. No, I'll never get it back, but I'm okay with that. I was the first man standing next to my best friend. The day the love of his life said I do to him. I was a couple beers deep, but I still remember that speech. And that might not mean much to you, but it does to me. So say I'm in the middle of the road, not much to show, underachieving, average Joe, but I'm a hell of a lover, a damn good brother, and I wear this heart on my sleeve. And that might not mean much to you, but it does to me. There's a worn-out blade that my granddaddy gave me. My mama's first Bible, daddy's Don Williams Bible. That first fish catching Zip Code 33. Well, that might not mean much to you, but it does to me. So say I'm in the middle of the road, not much to show, underachieving, average Joe, but I'm a hell of a lover, a damn good brother, and I wear this heart on my sleeve. And I'm a damn hard working, one thing's for certain, I stand up for what I believe. And that might not mean much to you, but it does to me. Yeah, it does to me. And that might not mean much to you, but it does to me. Luke Combs en Eric Church hier in Lucas Nerre op RTV Maastricht met Dance to Me. En daarmee gaan we het weekend in, misschien ook wel de carnavalsperiode. Ja, hoe zit dat voor jullie, Danielle en Tanay? Ik neem aan dat jullie carnavalsvakantie hebben nu, toch? Ja. Is toch wel lekker? Altijd zo nerveus om wat te zeggen, hè? Ik heb eigenlijk helemaal geen vakantie. Nee? Nee, Te veel alleen maar aan werken. Och jong, je hebt elke dag vakantie. Als we dat leven van jou konden hebben. Echt niet. Oh. Echt niet. Ik werk elke Als we- dag van 7:15 tot 5:30 'avonds soms.
Ja? Met muziek bezig. 5 uur, half 6. Nee, werken. Werken, ja, maar dat is ook inmiddels muziek maken, toch Ivo? Ja, nee, maar hij doet dan op muziek maken op ramen bij auto's. Kan ook inderdaad, wat dat betreft. Jullie zijn er in elk geval druk mee bezig met de muziek. Dat is een beetje het bruggetje wat ik probeerde te maken. Hè? Want je brengt echt ontzettend veel muziek uit, Ivo. Dat hebben we zojuist al gezegd. Onder andere ook laatst Big Big World. Maar wat ik eigenlijk even wilde bespreken is eigenlijk onder andere ook in die plaat en de andere platen die je de laatste tijd uitbrengt, heb ik wel het idee dat er een beetje een rode lijn in zit. De covers lijken wat op elkaar. Betekenissen sluiten misschien ook wel wat op elkaar aan. Heb ik dan bij het juiste einde? Of? Ja, er zit inderdaad wel een lijntje in. Ik ben nu echt verschillende vishengeltjes uit het gooien van wat pakt nu echt? Wat is nu echt waar ik het publiek mee kan binnenharken? Ja, dat is inderdaad met klapperks en hardstyle remixen van bekende Nederlandse nummers. Want wat mij ook opviel aan de jongen, die heb ik in de auto even nog vanmorgen even doorgeluisterd, is afhankelijk van de samenwerking gaat de stijl alle kanten op. Hoe ben je bij die samenwerkingen terechtgekomen eigenlijk? Ja, dat is eigenlijk gewoon een beetje aftasten. Ik ben bijvoorbeeld vorig jaar stond ik op de tentfeesten te draaien met de Silence Disco. En toen kwam ik Henry Kikke tegen. Ik kon hem niet. Ik weet niet of jij hem nog kent. Henry Kikke? Nee. Nee, die heeft het liedje toen gemaakt voor Alcoholic Party. En die stond naast me. Die zei, oh, wat ben jij aan het draaien? Dat vind ik leuk. Mag ik dat hebben? En ik zei, wie denk jij dat jij bent? En toen liet hij zijn t-shirtje zien. Ik zei, oh, meen je dat nou? En sindsdien hebben we eigenlijk een grote vriendschapband opgebouwd. Neemt hij me mee op tour, laat mij met veel mensen kennis maken. Ik zit ook in de studio samen met hem. Ja, en zo gaat het eigenlijk. Dus hij toevallig een beetje eigenlijk dat je elkaar toevallig ergens tegenkomt en daar valt gewoon een samenwerking uit. Ja, dat precies. kan dus zowel op het genre waar jullie hem vinden, Miguel en Martin, als op het DJ-vlak wat dat betreft natuurlijk. Big Big World, Ivo, wil je die nog kort even toelichten voordat we die gaan draaien? Ja, dat is gewoon een plaat uit mijn jeugdtijd wat mij heel altijd is bijgebleven. En ik dacht, eens even googlen of er wat van te vinden is. Er was nog niks. Ik denk, nou, ik ga Henry een berichtje sturen van wat vind je ervan als ik daar een cover van maak. Ja, doet wel goed op het licentiegebied allemaal afregelen, zegt hij, maar dat vind ik wel een goed idee. Nou, en dus tot zover dan Big Big World van DJ Iguana. We gaan er naar luisteren. I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me. But I do feel that I will miss you much. Miss you much. I can see the first leaf falling. It's all yellow and nice. It's so very cold outside. Like the way I'm feeling inside. I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me. But I do feel that I will miss you much. Miss you much, yeah. Tears are falling from my eyes. Why did it have to happen, babe? Why did it all have to end? I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me. But I do feel that I will miss you much. Miss you much.
Big Big World. Niet van de artiest waarvan je hem dus van kent, maar eigenlijk van DJ Aquana hier bij Lucas on Air op RTV Maastricht. Ja, en Miguel vraagt in de tussentijd er volop los aan Ivo hoe dat dan allemaal werkt dan wat betreft die covers. Vind ik eigenlijk wel terechte vragen wat hij allemaal stelt, want het zijn dus wel covers. Vind je dat niet erg om dan toch niet iets van jezelf te maken, zeg maar? Nou, ik heb genoeg van mezelf, wat echt van mezelf zelf is, is er genoeg van. Maar het anker is gewoon, mensen moeten je kunnen om je muziek te kunnen. Dus je moet ze eerst met wat bekends binnenhalen. En als je dat gedaan hebt, dan gaan ze vanzelf door je eigen catalogus, je eigen repertoire heen bladeren. En dat merk ik dus nu ook. De covers zijn mijn eigen catalogus waar ik mee begonnen ben. Langzaam die nummers omhoog aan het halen. Oké. Maar dat merk je dus echt dat het resultaat oplevert? Ja, het heeft resultaat. Ja. Dus vandaar die covers dat je dat af en toe nog wel erin glipt. Want je hebt er nog wat meer natuurlijk, hè? Maar... Ja. Oké. Merkt dat ook? Maar dat is ook echt zo. Want eigenlijk de covers die wij online zetten, die doen het altijd veel beter dan onze eigen originele muziek. Wat ook begrijpelijk is. Want zoals je zegt, het is heel herkenbaar voor de meeste mensen. En dat is precies wat Ivo ook net zegt. Is van... Die luisteren dan naar die cover en dan gaan ze zich meer verdiepen als jou in een artiest. En dan gaan ze pas in je echte catalogus kijken. Precies. En dat is eigenlijk een beetje hoe je mensen naar binnen hengelt eigenlijk. Dus ik noem de covers mijn ankertracks om de rest wat ik maak in het daglicht te stellen. Ja. Hoe heeft dat bij jullie gewerkt, Marten? Want ik kan me wel herinneren, en dat was ook de eerste keer dat jullie hier te gast waren. Dat we toen nog hadden gehad over dat YouTube-kanaal wat je hebt. En daar best wel veel abonnees op hebt. En dat best wel groeide. Maar dat je via daar wel die mensen naar je toe wilde trekken. Als je dan misschien kijkt naar die afgelopen 2 jaar, in vergelijking met toen die eerste keer, is dat gelukt? Die mensen daar naartoe trekken? Ja, best wel wat. Want als je een nieuwe cover, bijvoorbeeld een van onze nieuwste covers, komen uit op een paar, nog niet eens 1000 views, maar sommige views worden dan wel verleid naar andere liedjes die wij zelf hebben uitgebracht. Dus je kunt er echt wel in zien dat het werkt. Oké. Ja. En welke nummers zijn dat? Want jij bent van de cijfers, Miguel. Ja, want dat was heel toevallig, want dat was eigenlijk een Indonesische cover, omdat wij hebben een Indonesische achtergrond. Maar dat was een Indonesische cover en precies op dat moment was er ook een politieke weerstand in Indonesië. Dat was heel toevallig gebeurd allemaal. Ja. En daardoor was het eigenlijk redelijk aangeslagen, die cover. Oké. Ja. En zo was het. En dat is zoals ik al zei, je moet ook wel een beetje geluk aan je zijde hebben uiteraard. Je kan alles gaan uitrekenen en uitvoeren, maar uiteindelijk komt het ook wel op een beetje geluk neer. Nee, dat is wel geluk soms. Ik heb pas de tip gekregen, je moet Nederlandse nummers coveren wat vrouwen tegen mannen kunnen zingen. Die doen het altijd goed. Nou, dan moet je dat ook meenemen voor jullie. Misschien werken in Indonesië. Gaan wij door naar een volgend country plaatje van Lainey Wilson, Hang Tight Honey bij Lucas on Air. Hang tight, honey, I'm a wild line running down the dream on a long lost highway.
Lady Wilson, Hang Tight Honey in Lucas Neer op RTV Maastricht. En we gaan weer eens een nummertje van Ivo draaien. Misschien houden we even dat verhaal over die covers wel vast, Ivo. Want ik vind namelijk dat je 1 echt hele goede cover gemaakt hebt. Of eigenlijk, dat is 1 cover van veel meer andere nummers. Ik denk dat je wel dan weet welke eraan gaat komen. Maar daarvoor krijgen we nog een reactie binnen. Even kijken, helemaal vanuit Lissabon. Yo, Lucas, Ivo, Danielle, Miguel, Martin. Hele fijne uitzending. Ik zit in het prachtige Lissabon te kijken naar de livestream. Proost van Stef. Nou, dat is toch wel aardig van. Hè? Groetjes terug. En Stef, misschien heb je het gezien. Kun je de verschillen tussen elke keer een liedje opnoemen in het beeld? Ja, die kan meekijken thuis. Ziet de studio elke keer veranderen inderdaad. Ja, ik moet het toch altijd een beetje Lucas Nair-stijl maken. Ja. We zijn er bijna wat dat betreft. Nog 1 plaatje, dan heb ik het allemaal staan. Maar het is veel werk altijd, zoals je het weet, Miguel. Maar het ziet er wel allemaal heel tof uit natuurlijk. Ja. Ik bedoel, het heeft wel een thema. Alleen jammer van die carnavalsversiering. Ja, of juist heel leuk. Ik vind ze wel erbij passen eigenlijk. Want het is eigenlijk wel... het ziet er wel echt eigenlijk uit. Echt serieus geversierd. Want hij heeft... Het ziet er wel Ferry doet dat. Dat doet hij echt heel leuk. En hij heeft echt gewoon serieus elke centimeter zowat gecoverd met carnaval hier. Dus dat is wel leuk. Goed. Stef die app natuurlijk. En dat kunnen mensen thuis ook doen via 06 1304 8885. En laat dus comment achter via de socials. Waar we ook op live zijn. Kun je vragen stellen aan de gasten hier aan tafel. Zometeen gaan we ook luisteren naar een optreden van Martin en Miguel. Die dus tegenwoordig ook op Spotify verschijnen. Maar daarvoor dus eerst nog een plaat draaien van DJ Aquana. Ja, dus weer zo'n remix. Het is een combinatie van die Cotton Eye Joe, maar ook een andere plaat doorheen. Welke heb je allemaal door elkaar heen gehusteld, Ivo? Je hebt dus Love, Blue, Cotton Eye, Barbie heb je te pakken. Kort vraagje over die plaat. Die Blue, die is met B-L-E-U geschreven op Spotify. Is dat met opzet gedaan? Ja. Hoezo is dat dan gekomen? De echte plaats voor mij ook zo. Ik doe altijd, ook als ik reclame voor iets maak, expres een spelfout erin. Zodat mensen iets raars zijn en even teruggaan om te lezen wat staat er nou. Maar heb je niet ooit zo'n reactie van, kun je niet spellen, weet je wel? Ja, dat krijg ik ook. Maar dan heb ik wel weer iets voer om interactie terug te geven. Dat is wel heel slim. Het schijnt ook wel het geheim van een of andere koffiezaak te zijn. Dat is expres je naam verkeerd spellen. Dat mensen dan juist een foto maken. Dus dat helpt wel. Moet je wel kern niet verkeerd schrijven, want dan heb je daar je broek hangen. Nee, dat moet wel mee oppassen inderdaad, ja. Maar ja, hoe beslis je dan? Want er zijn dan wel zoveel platen, Ivo. Dat vraag ik me dan wel even. Hoe beslis je van, ja, hier ga ik een cover van maken en dan mijn eigen saus overheen gooien? Nou, ik had zoiets van, die plaatjes vond ik allemaal leuk. En toen dacht ik van, een mix mag niet, een mashup mag niet, maar een medley, daar heeft nooit iemand over geklaagd. Dus dat mag wel. Waar zit het dan in van mag niet? Waarom mag dat niet? Een mashup, dan gebruik je dus originele stukken van andere nummers, die ga je door elkaar husselen. En dan moet je dus bij elk liedje apart licentie aanvragen. Okay. En nu, we hebben een medley gemaakt. Dus heb ik bij alle 11 artiesten, geloof ik, die heb ik gewoon in de line-up van de credits heb ik die netjes allemaal vermeld. Mm-hmm. En dan de DSCP heb ik doorgegeven van zoveel tot zoveel is dat die artiest het nummer. En van minuut zoveel tot minuut zoveel. Ja. Nou ja, goed, en zo is het allemaal. Dus voor die plaat krijg ik helemaal niks. Maar het is gewoon een beetje leuk als reclame. Nee, maar ja, als het werkt, als het echt een tactische keuze is, wat je beschrijft. Want dat is eigenlijk iets wat we nog niet echt eerder hebben terug horen komen. Ja. Van, er komen natuurlijk heel veel artiesten hier die maken eigen nummers. Ja, en maken eigen nummers. En dat is ook helemaal niks mis mee. Maar dit is misschien wel een truc om snelle mensen aan je te binden. Dus. We werken altijd, covers werken altijd. We hebben zelfs covers in onze live sets, want dan heb je altijd zo'n hoekmoment van mensen van, oh, dat herkennen we. Ja. Want de meeste mensen die daar komen, die kennen je niet, weet je wel. Vooral als je op een festival speelt, niemand kent je eigenlijk. Nee, precies. Als ik daar start met de Ghost Story, dan kijken ze maar aan. Dat vind ik overigens wel een hele goede plaat. Dus dat is misschien. Maar die begint nu weer te lopen, want als je gaat kijken, This is DJ Aquana, dat is de lijst met de beste liedjes van mij. De platen die het meest bewegen, die gaan daar op bovenaan staan. En daar is de Ghost Story, die staat nu weer op nummer 9 daar. Nou, we gaan er zo meteen daarna luisteren. Eerst gaan we dus nog door naar een cover van DJ Aquana. En daarna ook een optreden van jullie. You're listening up, here is a story about a little guy who lives in the blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue like him. Inside and outside, blue is his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen. I'm blue, da-ba-dee-da-ba-da, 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 da-ba-dee-da-ba-da.
come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Ja, lekkere remix hoor. En zo hebben we er nog wel een paar, maar we gaan ook nog wat nieuwe nummers van je draaien die ook echt van jezelf zijn wat dat betreft natuurlijk. Maar alle twee klinken heel erg goed. Dit past ook wel misschien bij vanavond, bij de carnaval, bij de opmaat, na het grote feest. Krijgen we nog een leuke reactie binnen. Even kijken, van Agnes. Hallo Ivo, Tanja, Daniel, klinkt erg goed. Knuffel van oma. Dat is toch wel leuk, toch? Ja. Tanai is het, hè? Tanai. Ja, ze schrijft Tanja, maar het is Tanai. Nee. Ja, dat is autocorrect. Wil je nog iets tegen oma zeggen anders? Mijn oma, niet zeggen. Oh, ja, zeg maar. Wil jij nog iets zeggen? Hoi oma! Hallo. Kijk, en dat is toch wel lief. En oma gaat nu luisteren naar het optreden van Martin en Miguel. Jullie gaan een nummer spelen wat jullie hier in de studio nog niet live hebben gespeeld. Welk nummer is dat? Dat is Fast Lane. Fast Lane. Dus hier hoor je het eerste en echte. Het podium is voor jullie. Yeah. Get me out of your head or you'll catch fire. Get me out of your head and you'll be fine. Get me out of your head before I take you on a ride. Get me out of your head. Don't you wanna go back before I didn't bite? Don't you gonna go back before I didn't fight? Don't you wanna go back to being happy all the time? Don't you wanna go back? Oh, you're too slow, you're too slow. Oh, it's time to go, time to go. I'm on the fast lane. You never catch me now. I'm on a fast lane. I'm getting off the ground. I wanna take a stand, but I can't make a sound. Fill my engines to the sand, picked up parts out of my hands, but you can't break me down. Whoa, you're too slow, you're too slow. Oh, it's time you know, time you know. I'm on a fast lane, you never catch me now. I'm on a fast lane, I'm getting off the ground. I'm on a fast lane, you'll never catch me now. I'm on a fast lane, I'm getting off the ground. Whoa, don't mind the alarms, turn the volume louder. Whoa, make it even louder, make it even louder. Oh, don't mind the alarms, turn the volume louder. Whoa, let me hear the tone. I'm on the fast lane.
now. I'm on the fast lane. I'm getting off the ground. Not gonna take a stand. Not gonna hear you out. I'm gonna raise some hell. I'm never slowing down, down, down. Dankjewel. Klap maar mee. Heel erg mooi. En we gaan natuurlijk nog wel met meer optredens van Martin en Miguel luisteren. Eerst nog naar de nieuwste countryplaat van Megan Roney. Dit wordt wel echt een hit. Cloud9 van Lucas Nair op RTV Maastricht. Waitress asked me, is Pepsi fine? I wanted a Coke, but said it's more than alright. In a rush hour traffic, no, it can't get to me. The TV's talking some more bad news, and the neighbors upstairs always party till 2, but who cares? Oh well, I woke up next to you. I'm walking on sunshine, holding your hand. You're putting stars in my eyes like no one else can. You get me high. You give me that look. I'm floating on air. No, nothing else matters with your hands in my hair. I never wanna leave where we are now. It's a long, long way, way down, down to cloud 9. Gravity's calling, ain't picking up the phone. This view that I've got is the best that I've known. I blame you for no rocks in my shoes. This new altitude, baby, I can't lose. I'm walking on sunshine, holding your hand. You're putting stars in my eyes like no one else can. You get me high. You give me that look. I'm floating on air. No, nothing else matters with your hands in my hair. I never wanna leave where we are now. It's a long, long way, way down, down to cloud 9. You put the blue in my sky. I'm yours and you're mine. Oh, the time to be alive. I'm walking on sunshine, holding your hand. You're putting stars in my eyes like no one else can. You get me high. You give me that look. I'm floating on air. No, nothing else matters with your hands in my hair. I never wanna leave where we are now. It's a long, long way, way down, down to cloud 9. Cloud9 van Megan Roney en Lucas Nair op RTV Maastricht. Miguel, jij zegt nog wel iets grappigs eigenlijk aan tafel. Hier een gesprek met Ivo, DJ Aquana, Martin, Miguel, Ivo en Tanoy, de gast vandaag. Maar jij hebt dus eigenlijk ook een verleden als DJ. Ja, ik dacht dat je dat eigenlijk al van me wist. Misschien dat ik dat ooit op een blauwe maand Nee, zou dat vertellen. wist ik helemaal niet van je. Meestal Maar zit je op vrijdag hier. leg verder uit. Nee, ik heb eigenlijk voor corona, en dat is denk ik 2016, 17 of zo is dat geweest. Trouwens met Mr. Indonesia, ik weet, ja, dat weet Lucas wel. Dat weet ik wel, maar dat weten de luisteraars niet. Ja, Mr. Indonesia is een beetje zo'n pageant is dat eigenlijk. Maar daar heb ik ook gedj'd en zoals ik al tegen Ivo ook had gezegd, voordat ik eigenlijk met rockmuziek bezig was, heb ik ook liedjes geproduceerd in de EDM-genre. Oké. Dus eigenlijk qua samenwerking heb ik ook best wel veel met bijvoorbeeld buitenlandse mensen. Ik weet nog dat ik met iemand uit Japan had samengewerkt, een paar tracks had gereleased en van Engeland. En dat is het fijne van elektronische muziek, is dat het heel makkelijk is om mee samen te werken online. Dat klopt. Het probleem vaak als je met een band wil spelen, is het toch een heel stuk fijner als je een moment hebt waar je samen kan zitten en op elkaar kan inspelen.
En met elektronische muziek heb ik altijd het gevoel dat het iets makkelijker gaat. Als in, alles staat al redelijk goed vast. Als in, zo, weet je zet het tempo vast. En het is gewoon zoals het is. Ja, nee, dat klopt inderdaad. En dan als jij je ding gedaan hebt, dan pak je je stempakket, dat stuur je naar de samenwerker en daar kan die zijn aanvulling op toevoegen. Maar waarom ben je ermee gestopt dan, Miguel? Omdat eigenlijk gitaar spelen vind ik gewoon veel leuker om te doen. Dus live optreden vind ik. Ik heb ook op podiums, zeg maar, toen ook met Mr. Indonesië heb ik ook gedJ'd en alles. Maar ik weet niet, mij ligt gewoon instrumenten spelen op een podium ligt mij gewoon maar iets dat meer. je kunnen combineren. Kijk naar Timmy Trumpet. Timmy Trumpet en hoe heet hij? Griffin deed dat ook volgens mij. Draaien we de vraag om. Heb jij als buiten DJ af zijnde ooit iets met instrumenten, zeg maar echt klassieke instrumenten gedaan, Ivo? Of nooit een piano of gitaar aangeraakt? Nee, ik had het toen straks al. Jawel, ik heb een keyboard. Keyboard speel ik. En ik zeg, ik kan geen noot lezen, ik kan ze alleen eten. Dat kan ook. Ja, dus, maar ik speel op gevoel. Dus als ik hier dit deuntje nu hoor en ik hoor dat vaak genoeg, wat nu op de achtergrond speelt, dan ga ik thuis zitten en dan zit ik eerst met één vinger te pingelen en dan speel ik het na. Oké. En dan maken we er een liedje van. Nou, dus jawel, muzikaal gevoel dan. Hè? Ja. Dus dat zeker wel. Heb je ook onder andere verwerkt in de volgende plaat die we gaan draaien. Namelijk Fell in Love with an Alien van DJ Aquana. We gaan er eerst naar luisteren en daarna even de uitleg ervan horen van Ivo. Out in the fields where farmers grow bread and the call for the meals they took for the shed. Then dark came to fall, silence was all, her beauty shone bright, surrounded by light. Come on now, fell in love with an alien, fell in love with the rise, fell in love with an alien. I'm chilling in all the skies. I'm in love with an alien, I'm in love with the rise, I'm in love with an alien. I'm chilling in all the skies. Fell in love with it, fell in love with it, fell in love with it. I'm chilling in all the skies. Fell in love with it, fell in love with it, fell in love with it. I'm chilling in all the skies. I'm in love with an alien. I'm in love with the rise. I'm in love with an alien. I'm chilling in all the skies. Fell in love with an alien. Fell in love with an alien. Fell in love with an alien. I'm chilling in all the skies. Fell in love with an alien. Fell in love with an alien. Fell in love with an alien. I'm chilling in all the skies. Fell in love with an alien. Fell in love with the rise. Fell in love with an alien. I'm chilling in all the skies. Fell in love with an alien. Fell in love with the rise. Fell in love with an alien. I'm chilling in all this. Fell in love with an alien. Fell in love with the rise. Fell in love with an alien. I'm chilling in all this. Ik vind ook dat je over deze plaat echt je eigen sausje hebt gegooid, Ivo. Fell in Love and an Alien hier in Lucas Nijr op RTV Maastricht. Maar niet alleen dat, maar het heeft ook best wel een sentimentele betekenis voor je, net zoals de Ghost Story. Wil je dat verder toelichten? Of? De Ghost Story, dat is natuurlijk het verhaal wat algemeen bekend is. Dat in 2017 was mijn vrouw overleden. En toen ben ik in een diep dal geraakt. In de jaren 90 altijd met muziek bezig geweest. En in 2022 ben ik het van me af gaan schrijven. En toen is in 2023 de Ghost Story geboren. En wat heeft dat nu met deze plaat te maken? De Kelly Family, dat was de lievelingsband van mijn vrouw. Dus daar stond ze mee op en daar ging ze mee naar bed. En toen dacht ik van, nou goed, om deze nummers weer onder de huidige jeugd de aandacht te brengen, denk stop er eens een saus overheen. Ja, en uiteindelijk is het dit geworden. Mm-hmm. En nu beginnen ook mensen buiten die dus eigenlijk niet weten wie die Kelly Family zijn, vinden dit nummer mooi. Ja, inderdaad. En goed, je hebt het natuurlijk dus wel je eigen stijl gemaakt.
En ik vraag me dan wel af, want dit is echt redelijk recent, een paar weken geleden dat je dit hebt uitgebracht. Hoe lang zat je dan al met dat idee om dat te maken? Is dat dan al... Dat de Ghost Story is... dat borrelt toch weken hoor. Het is niet zo dat ik vandaag begin en morgen liedje klaar heb. Daar gaat toch wel wat dagen, CQ weken overheen. Maar ik ben gewoon eigenlijk 24/7 met muziek bezig. Mm-hmm. En dan ben ik hier weer wat aan het schroeven. En dan denk ik van, dan ga ik daar weer door. Ik heb nu een plaat, die heb ik nu na 7 maanden eindelijk af. Oké, is dat een record? Of, Dat is een lang lengterecord, laat ik het zo zeggen. Dat ik 7 maanden over een plaat heb gedaan. Maar waarom is dat dan? Omdat dingen dan niet kloppen en dat je aan moet passen? Ik wilde wat aparts. Ik wilde hardstyle met rock combineren. En nu ik zijn stem hoor, baal ik ervan dat ik heb dus nu die stem, heb ik met Splice moeten doen. Wat is dat? Dat is een sample bank, daar kun je samples kopen. Ja, die hebben we ook veel gebruikt. Maar het probleem met Splice is inderdaad ook dat veel samples dan ook in andere liedjes worden gebruikt. Precies, en dan krijg je weer Shazam, errors en allemaal dat soort toestanden. Daar had ik het een paar weken geleden over met Ryuma, Luke Offermans, die hier te gast was. Daar gaf hij ook al aan dat dat natuurlijk een risico is wat je neemt als DJ zijnde, als je een beetje in dat genre begint. Ik kan me wel herinneren dat je daar zelf een beetje het idee had dat je iets afstand van wilde doen. Of ja, afstand is misschien een groot woord, maar daar wel heel erg mee oppaste met dat je niet dezelfde samples gebruikt. Ja. Toch? Dus nu doen we in de grote studio het of naspelen of net een toon of een arrangement iets anders brengen dan die sample uit die samplebank, zodat je die tag verlegt en dat helpt. Oké. Nou, wat dat betreft inderdaad. Dus deze verhaallijn die je hebt ingezet, de Ghost Story, gaan we zo meteen ook nog draaien. Omdat dat niet alleen mijn favoriete plaat van jou is, maar ook gewoon aansluit op het verhaal waar we het nu over hebben. Ga je deze verhaallijn nog verder uitbouwen? Heb je daar nog inspiratie op om dat van je af te schrijven? Of is het misschien afgesloten? Bijvoorbeeld die hardstyle hardrock plaat. Daar zit ook weer iets van die rode draad in verweven. Oké. Ja. En dat is een beetje de tekst is van ik voel me nu niet zo fijn. Ik heb een medicijn nodig. Mijn medicijn is, ik schrijf een nummer. Mm-hmm. Dat wordt dan in het Engels met snappende gitaren en zo in hardstyle gecombineerd op 155 bpm. Het gaat snel. Ja, het gaat hard. En dat vind ik toch wel opvallend eigenlijk. Dat je zo'n hele kwetsbare boodschap, om het zo te noemen, in zo'n harde plaat verwerkt. Vind je dat opvallend? Ja, voor jou is dat normaal, maar waarom? Dan denk ik dat ik de boodschap het verste kan bereiken. Oké. Want als er op dit moment iets leeft, is het wel hardstyle. Ja, er is ook een deel frustratie misschien altijd met wat hardere muziek. Dat is wat ik altijd merk. En als je dan ook nog eens inderdaad die teksten hebt waarom je je zo voelt en waarom je gefrustreerd bent. Ja, dat gaat eigenlijk wel goed samen. Ja, precies. Nou, dan gaan we het zien waar de verhaallijn het uiteraard nog verder in doorbrengt. Maar in elk geval ook mooi dat je er natuurlijk zo open en eerlijk over bent. En dat we die verhalen dan ook hier in de show kunnen vertellen. Straks in de tweede uur gaan we natuurlijk ook nog luisteren naar The Ghost Story. Eerst gaan we nog door naar wat countryplaten hier in Lucas On Air. Onder andere Lou Bryan en What Makes You Country hier bij Lucas On Air op RTV Maastricht. Heb je vragen aan de gasten hier aan tafel, dan kan dat natuurlijk. Stel ze via WhatsApp 06 1304 8885. Tegenwoordig zijn we ook live via Facebook, YouTube en Instagram, waar mensen altijd lekker op de vrijdagavond mee... Je kunt ook studiotelefoon bellen. Kunnen ook studiotelefoon bellen, mag allemaal. Dus vragen, reacties zijn vooral welkom. Maar eerst Lou Bryan in Lucas On Air. People talking about what is and what ain't country. What gives them a right to wear a pair of beat-up boots? Is it the size of your tires and your fires or your wild-ass buddies? Well, give me a minute, let me hit you with some hometown truth. You can be a cowboy on the Texas plain or a plowboy waiting on the rain. We're all a little different, but we're all the same. Everybody doing their own thing. I got my dirt road cred when I was 12 on a no-cap tractor hauling in bales, bagging in boats, fishing limb lines, running bird dogs through the Georgia pines. Stepside covered down in peanut dust. Friday night spotlight and that was us. It might not have been you, but I can't judge. Just be proud of what makes you country.
Does it run in your blood? Did it come from your daddy and mama? Were you converted by an Alabama song on the radio that feels so right? Did you lock eyes with a little green-eyed girl from Jackson? Tell me what got you, I just gotta know. Me, I got my Sunday learning in a live oak church. Silver Queen corn in the backyard dirt. Waiting for the fall to finally come along so I can grab my gun and get my outside on. Step side covered down in peanut dust. Friday night spotlight and that was us. It might not have been you, but I can't judge. Just be proud of what makes you country. From a city or a little farm town, whatever kind of square that you drove around. Do you wear it on your sleeve or keep it deep down? You know you gotta let it out. I got my dirt road cred back when I was 12 on a no-cab tractor hauling in bales, backing in boats, fishing limb lines, running bird dogs through them Georgia pines. Step side covered down in peanut dust. Friday night spotlight and that was us. It might not have been you, but I ain't judging. Just be proud of what makes you country. Whatever makes you country. You do your kind of country. They doing their kind of country. I do my kind of country. Whatever makes us country. Je luistert naar Lucas on Air. I know it ain't all that lit, but you should probably leave. I recognize that look in your eyes. Yeah, you should probably leave. 'Cause I know you and you know me, and we both know where this is gonna lead. You want me to say that I want you to stay, so you should probably leave. Yeah, you should probably leave. There's still time for you to finish your wine, and you should probably leave. And it's hard to resist. Alright, just one kiss, and you should probably leave. 'Cause I know you and you know me, and we both know where this is gonna lead. You want me to say that I want you to stay, so you should probably leave. Yeah, you should probably leave. Like a devil on my shoulder, you keep whispering in my ear. And it's getting kinda hard for me to do the right thing. Yeah, I wanna do the right thing, baby. Sun on your skin, 6 a.m. and I've been watching you sleep. And honey, I'm so afraid you're gonna wake up and say that you should probably leave. 'Cause I know you and you know me, and we both know where this
Chris Stapleton. Ja, een hele bekende plaat dit hoor. You Should Probably Leave. In Lucas en Robert in Maastricht. Nou, ik hoop dat jullie dat overigens niet doen. Nog 1 uurtje blijven. Als het goed is. Doei. Ook aan de luisteraars natuurlijk, hè? Nee, de luisteraars inderdaad, die moeten ook nog niet weggaan. We hebben nog een uurtje te gaan hier in Lucas en op RTV Maastricht. Waar we nog steeds de tand aan het voelen zijn bij zowel DJ Aquana als Ivo. Het is maar goed dat ik wat extra kukkie-dent op mijn tanden heb gedaan. Want anders was ik zo kwijt geweest. Ja, inderdaad. Nee, Miguel weet je goed te vragen inderdaad. Maar dus het is ook wel eens leuk om eens een keer wat in de diepte te gaan wat dat betreft. En ik vraag me overigens ook nog af over dat hele AI-programma wat je hebt. Over met vocals en zo. Ik weet dat je daar niet al te veel kwijt over wil geven. Maar misschien toch een beetje wat wel interessant om te weten hoe dat werkt. Maar daar kunnen we zo meteen in het tweede uur ook nog wel op terugkomen. Maar voornamelijk natuurlijk ook deze vrijdagavond nog lekker het weekend inluiden met de mensen thuis. Hebben jullie overigens verder nog carnavalsplannen? Ik denk dat jullie toch nog wel meer carnavalsvierders zijn. Ja, we gaan dadelijk lekker naar de KFC. Naar de KFC? Ja, daar zal het wel druk zijn, denk ik. Nee, of niet, hè? Ja, met al die carnavalsvierders. Zuipen waarschijnlijk. Ja, dat is inderdaad ook zo. Maar Miguel, jij gaat er nog wel een dag. Zondag ga ik carnaval vieren, ook hier in Maastricht. Met een goeie, met Killian, ja die ken je natuurlijk ook. Met een vriend van je. En maar 1 avond en dan is het genoeg voor mij geweest. Vroeger 10 jaar geleden nog elke dag gewoon gaan, maar tegenwoordig 1 avond en ik ben plat. Ja. Weet je, de volgende dag moet je me echt meeslepen en op een brancard afvoeren, want dat hou ik gewoon niet voor, joh. Maar goed, hier in Maastricht carnaval vieren, dat is natuurlijk wel je van het. En voor de mensen die misschien op het punt staan om carnaval te gaan vieren, vanavond de stad intrekken. Blijf nog even Lucas Neer luisteren tot zometeen 9 uur. Dan kun je daarna lekker de hele nacht carnaval gaan vieren. Voor nu gaan wij even door naar het nieuws van 9 uur. En dan spreken we weer zo na de nieuwshighlights. Tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Francis Dix met het Radio Nieuws. Er zijn nieuwe ontwikkelingen rond de brand tijdens Oud en Nieuw in het Zwitserse Crans-Montana. Italiaanse media hebben een e-mail waarin staat dat de eigenaar brandwerend schuim voor het plafond te duur vond. In de bar Le Constellation kwamen 41 mensen om het leven en raakten er meer dan 100 gewond. Daarvan liggen er nog 60 in het ziekenhuis. De eigenaren zijn aangeklaagd voor dood door nalatigheid. De brand ontstond doordat het plafond in brand vloog door vuurwerk. De afgelopen 2 weken heeft de FIOD 13 miljoen illegale sigaretten in beslag genomen. Die werden op meerdere plekken gevonden en 2 verdachten zijn opgepakt. De sigaretten worden vernietigd, maar als ze verkocht waren zou de staat ruim 4,2 miljoen euro aan accijns zijn misgelopen. Een deel werd gevonden in een container met plastic bakken in de Botlek. De tweede vondst was in Drenthe, in houten kisten met sauna-onderdelen. De frames van de sauna's waren gevuld met sigaretten. Op de veiligheidsconferentie in München heeft NAVO-chef Mark Rutte de draak gestoken met het Russische leger. Deze zogenaamde Russische beer bestaat niet en beweegt nauwelijks sneller dan een slak, aldus Rutte, die hiermee refereerde aan de trage opmars van de Russen in Oekraïne. Ook wees hij op de enorme verliezen bij het Russische leger. In december kwamen 35.000 Russische soldaten om, in januari nog eens 30.000. Omdat Oekraïne de steun van de NAVO optimaal benut, moeten we het land sterk houden, aldus Rutte. Op de Olympische Spelen heeft Jorrit Bergsma de bronzen medaille gewonnen op de 10 kilometer schaatsen. Het goud was voor de pas 19-jarige Czech Jilek en het zilver voor Semi Rooney uit Polen. Stijn van de Bunt, de tweede Nederlander op deze 10 kilometer, werd 5e. Voor de 40-jarige Bergsma is het zijn 3e Olympische medaille op die afstand. In 2014 won hij goud in Sochi en 4 jaar later in Zuid-Korea pakte hij zilver. En dan nog het weer. Vanavond blijft het overal droog met een matige noordoostenwind. Vannacht daalt de temperatuur naar rond het vriespunt en kan in Zuid-Limburg wat motsneeuw vallen. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. Sunset through a windshield, I can see it now, like a picture in a frame. Blue jeans and t-shirts, who we wore it like a name. I wish I could go back to those days when the town was the whole world and love was the girl next door. Soundtrack was the song in the dark. I miss those days when our dreams were there for chasing. The time was better wasted. We were summer young and living for a Friday, and freedom was a highway. Freedom
hip-hop song. I wish I could rewind and replay when the town was the whole world and love was the girl next door. Soundtrack with the song in the dark. I miss those days when our dreams were there for chasing. The time was better wasted. We were summer young and living for Friday. And freedom was a highway. Freedom was a highway. When you're 17 and driving, you don't think about the road running out. No, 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 no. You just keep your eyes on that horizon, 'cause you're wrapped up in that. Song in the dark. I miss those days when our dreams were there for chasing. The time was better wasted. We were summer young and living for a Friday. And freedom was a highway. Freedom was a highway. Freedom was a highway, baby. Yeah. Freedom was a highway. Freedom was a highway. Freedom was a highway. Jimmy Allen, Brad Paisley, Freedom Was a Highway in de tweede uur van Lucas en Air op RTV Maastricht. We hebben nog wel een beetje energie erin toch zitten? Ja, dat is altijd. We hebben nog wel een paar snoepjes naar achter gegooid, dus we kunnen weer. Het is carnavalsvrijdag, dat mogen duidelijk zijn. Het is een hele leuke dag hier op RTV Maastricht. Helaas had ik zelf vandaag geen tijd om ook mee te doen aan carnaval. Normaal doe ik dat altijd wel. Maar ik had vandaag geen tijd, ik had school. En ja goed, dat gaat helaas voor. Maar helaas hadden we, gelukkig moet ik zeggen, hebben we wel nog een goede Lucas en Air uitzending met wat vaste gezichten in de show. Jullie komen me altijd uit de brand helpen als dat nodig is. En daar ben ik heel erg dankbaar voor. En we vinden het ook hartstikke leuk om hier te zitten trouwens. Ja, zeker. En dat is heel erg fijn natuurlijk. Ivo, Danielle, Tanay, Martin en Miguel, vandaag de gast bij Lucas en Air, zijn al vaker aangeschoven bij de show. Maar vandaag geeft het ons ruimte om toch nog wat nieuwtjes te bespreken, want daar heb je er altijd wel wat van, Ivo. Maar iets wat je de vorige keer zei, en daar kunnen we dan dus nu op doorbreiden, dat is wel goed. Vorige keer zei je, ja, ik heb een AI-programma waar ik met mijn vocals mee maak. Vocals is zang in een nummer, en dat is voor DJ's is dat heel erg belangrijk, want die zingen meestal niet zelf. Maar jij hebt dus een AI-programma waar je dat mee doet. Ja. Hoe werkt dat? Nou goed, hoe, wat of waar, ik ga de mensen uit de brand helpen. Het is geen Suno en ook geen Udio, het is echt iets eigens. Oké. En ja, hoe werkt dat? Ik zing daar zelf wat ik wil, dat zing ik daarin. En als zij het niet kan of het past niet bij haar, dan gaan we daar zo lang mee zitten spelen. Dan zeg ik wil een stem hebben die donker klinkt, dat accent heeft en een beetje boetseren en dan komt dat eruit. Maar dan maakt hij dus op basis van jouw stem, maakt hij dat dan daarvan? Ja. Oké. Maar je zingt het dan dus eigenlijk toch wel zelf in? Ik zing het zelf in. Dat heb ik eigenlijk ook met de Ghost Story gedaan. Ik heb het zelf gezongen. Maar ik klink als een of andere grote Hathaway-star. Ja, want tegenwoordig wordt heel veel inderdaad wat je zegt ook geautomatiseerd. Het is een hulpmiddel. Ik gebruik heel veel plugins tegenwoordig. Plugins, dat zijn dan eigenlijk de effecten toevoegingen die je dan gebruikt in een track. En heel veel is gewoon geautomatiseerd. Je drukt gewoon 1, 2 knopjes in en hij doet het gewoon vanzelf. Wil je het geluid harder, dat doet hij voor je. Maar wil je de toon anders, dat doet hij voor je. Ja, maar is dit niet iets, Ivo, waar de rest van de muziekwereld wat mee kan? Zit je hier niet op een goudmijn, wil ik zo zeggen? Want dit is toch wel iets wat heel interessant klinkt. Ja, ik denk, als ik terug in de tijd ga, ik denk dat de grote studio's dit al jaren zelf al gebruiken. Ja? Ja, dat weet ik wel zeker. Ik bedoel, autotune is in principe ook een soort vorm van AI. Ja? Ja. Ik bedoel, je zingt iets in en het wordt gewoon aangepast zonder dat je eigenlijk iets hoeft te doen. Je drukt de knop en het gaat zijn gang. Ja, precies.
Alleen Ik nu zit wil gewoon de grote sterren niet de kost geven welke... je moet maar eens googlen, dat is heel leuk op YouTube. Autotune fails. Daar ga je helemaal stuk. Okay. Die heb ik nog niet gezien, die daar video. zullen er veel van zijn. Ja, of je kunt ook Madonna opzetten, maar ja, dat kan natuurlijk ook. Ja, live gebeurt dat. Dat heb ik wel gezien inderdaad. Dat iemand begint te zingen en dan hebben ze zeg maar het liedje in de verkeerde sleutel staan of zo. Ja. En dan gaat het alle kanten op, zeg maar. Maar ja, dat is in principe ook AI. Het gaat allemaal geautomatiseerd eigenlijk. Ja. Nou goed, we gaan er misschien straks nog even op verder. Eerst gaan we luisteren naar een hele bekende countryplaat. Is het country te noemen? Nou ja, wel in elk geval een hit. Beyoncé met Texas Hold'em in Lucas On Air. This ain't Texas, ain't no hold'em. So lay your cards down, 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 down. So park your Lexus and throw your keys up. Stick around, round, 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 round. Stick around. And I'll be damned if I can't slow dance with you. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor now. Woo! There's a tornado in my city. Hit the basement. That shit ain't pretty. Rugged whiskey. We surviving. All the red cup kisses, sweet redemption, passing time, yeah. Ooh, one step to the right. We headed to the dive bar we always thought was nice. To the left, then spin me in the middle, boy, I can't read your mind. This ain't Texas, ain't no hold'em. Lay your cards down, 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 down. So park your Lexus and throw your keys up. Stick around, round, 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 round. And I'll be damned if I can't slow dance with you. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor. I'll be damned if I cannot dance with you. Come pour some liquor on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor now. There's a heat wave coming at us. Too hot to think straight, too cold to panic. All of the problems just feel dramatic. Now we're running to the first bar that we find, yeah. Ooh, one step to the right. We headed to the dive bar we always thought was nice. Ooh, you run to the left. Just work me in the middle, boy. I can't read your mind. This ain't Texas, ain't no hold'em. Lay your cards down, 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 down. No, park your Lexus. Throw your keys up. Stick around, round, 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 round. And I'll be damned if I cannot dance with you. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor. I'll be damned if I cannot dance with you. Come pour some liquor on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a, come take it to the floor now. Ooh. Take it to the floor now. Ooh. Hoops, stars, to the floor now. Ooh. Back, hoops. Shoot. Come take it to the floor now. Ooh. And I'll be damned if I cannot dance with you. Baby, pour that sugar and liquor on me too. Lucas On Air. Lucas Lejeune. Hey bartender, I need me one of those long necks. Yeah, man, that's good, about as good as it gets. Here's a 20 for the jukebox, crank it up, please. Here's another 50, run a tab for me. All that stew's not taken, girl, you can sit right there. Old Joe, take good care of you, 'cause he cares. No, I didn't come in here looking for no romance.
I didn't even come here looking for one of those one-night stands. I don't need to talk. I don't need no shrink. I don't need to dance or hear what you think. All I need to keep me from losing it is good cold beer and country music. Girl, I hope I didn't come off too much like a big jerk, but I'm here to treat myself to a little bit of self-work. If you'd sit down on that stool any other night, I'd be buying you drinks, feeding you lines, working on a real good time. But tonight I don't need to talk. I don't need no shrink. I don't need to dance or hear what you think. All I need to keep me from losing it is good cold beer and country music. All I need to keep me from losing it is good cold beer and country music. All I need to keep me from losing it is good cold beer and country music. Good country music. Cold Beer en country music. Nou, één van die twee past wel voor vanavond. Country muziek natuurlijk ook wel. Het is vrijdagavond, Lucas Nair op RTV Maastricht. En we gaan door naar de plaat van de maand. Het is exact 15:15 inmiddels. En ja, jullie zijn alle twee aan tafel alles plaat van de maand geweest. Dus nieuwe nominaties kunnen we niet doen. Ja, jij bent onlangs, jij had de kerstplaat van de maand. Hè? Ja. Dus we kregen veel leuke reacties op, voornamelijk ook hier in de studio. Dus ga daar maar voornamelijk mee door. Jullie hadden ook nog een kerstplaat, maar dat was het jaar ervoor volgens mij dat jullie de plaat van de maand waren met de kerstplaat. Ja, dat was inmiddels al 2023. 2024 toch? Ja, wat dat betreft. Ja, dus, een tijd geleden. Time flies wat dat betreft, maar we hebben wel weer een nieuwe plaat voor de maand. Dat is voor mij altijd even een moment om de social media een beetje, nog om mensen via social media betrokken te houden bij het programma. Een beetje op te warmen. Ja, dat is bij Ivo geen probleem. Want Ivo, ik weet niet waarom, toen scoorde het altijd enorm goed op social media. De aankondiging van vandaag show, Ivo, ik weet niet hoe je het doet. Ja, ik schakel je bots in of zo, zou ik haast zeggen. Nee. Maar 726 keer alleen al gedeeld. Hè? Dan laat staan hoe vaak het bekeken is. Maar dit is echt alleen al gedeeld 726 keer. Maar één vraag, hoe? Ik weet niet. Dat noemen ze het Aquana-effect, wat jij dat ja, ik noem het het DJ Aquana-effect inderdaad. Nou, ik heb misschien niet heel lang met Ivo aan tafel gezeten, maar wat hij wel heeft is een enorme gunfactor. Dat moet ik wel eerlijk zeggen. Een hele sympathieke gast. En die gun je natuurlijk vanaf. Ja, is dat misschien de reden waarom iedereen het deelt? Of, Ik zou het niet weten, joh. Ik ben gewoon mezelf. En, ja, nou ja, goed. Ja, dat is misschien het geheim. Je hebt wel een following op social media die altijd ook inschakelen natuurlijk als Lucas Nair. Kijk, ik was net even naar de reacties aan het kijken. Dat moet ik nu vandaag doen vanuit mijn telefoon. Niels, die reageerde ook al. Volgens mij is hij vanuit België aan het luisteren, want hij reageert onder andere een Belgische vlag, maar wens ons veel succes. Dus daarmee is het ook erg leuk. En mochten die mensen natuurlijk nog vragen en reacties hebben voor alle gasten hier aan tafel, laat dat vooral weten. Voor nu gaan we door naar de volgende plaat van de maand. En dat is The Basement Collective met Hey Becker. Zij zijn in februari plaat van de maand bij Lucas On Air. Lucas On Air. Hey, dit is Rutger van The Basement Collective. Deze maand is Hey Becker plaat van de maand bij Lucas On Air. Dus ga zeker luisteren. Hoi hoi. Hey Becker, ik droom al dagen van kroosjelen. Ik zeg hey Becker, grummelen pudding kan ik kiezen, dus nog meer het liefste. Een broodje kaas in mijn droom, oh ik ben een mug. Hey, ik noem maar lekker dus. Het keukske bij mij de koffie is zo fucking druk. Verlang nog het zoets en zaks, elke keer weer fantaseren. Warm gebakken dik, ga dan eens
kiezen, dus doe mich het rieste. Is Jorik in de pauze, brengt er cupcakes met. Der snapt er echt niks van en ik kan weer gaan fantaseren. Warm gebakken dik, geen anders wil ik niet. Van hoe ik echt van geniet, dat is gelijkers van de... Hey, wekker, ik druim al dagen van kroosjelen. Ik zeg, hey, wekker, grummelen pudding kan ik kiezen, dus doe mich het rieste. Doe mich 1. Toch maar 2. Toch 3. En even weer. Stukjes. Hey, wekker. Ik druim al dagen van. Hey, wekker. Ik druim al dagen van kroosjelen. The Basement Collective is in februari plaat van de maand bij Lucas Neer. Ik dacht dat past natuurlijk wel in de carnavalssfeer. Het is geen carnavalsband per se. Ze zijn wel heel erg druk met de carnaval natuurlijk. Doen alles net Limburgstalig. En deze plaat gaat onder andere over Fly. Het zal er ook wel flink wat van naar binnen worden gewerkt tijdens de carnavalsperiode. Dus voor de mensen die Kroezelen niet begrepen, het ging over Kruisbessenvlaai. Kruisbessenvlaai, niet mijn favoriet. Dat was een topslag gewoon. Rijstenvlaai. Rijstenvlaai, ook heel gezond. Ook heel gezond inderdaad. Ja, met die witte poeier erop. Daar gaan we niet verder op. We gaan door naar de battle, als je het goed vindt. We gaan een rock battle doen. Want eigenlijk zou ik dus vandaag een rockband te gast hebben, een punkband te gast hebben. Dus ik denk, dat past er dan wel bij. En toevallig hebben 32 Ohm en Mergo Stub, 2 rockbands die in het verleden te gast zijn geweest bij de Cosonair, nieuwe platen uitgebracht. En die staan vandaag tegenover elkaar met de battle. Dus ja, misschien moet ik wat het betreft het rock misschien meer jullie aankijken, Martin en Miguel. Ja, we zullen flink luisteren. Ja? Op de detail. Maar hoewel jij toch ook wel er wat van die genres bent, Ivo? Ja, ik zeg toch toen straks in het vorige uur van hardstyle met rock gecombineerd. Dus, daarom. ja. Dus jullie kunnen er ook wel in vinden. 32 Ohms en Mergo Stub zelf, zal jullie in elk geval niks zeggen, denk ik. Mergo Stub, die ken ik wel. Ja, die hebben nog volgens mij inderdaad ook gespeeld een keer op een festival. Oh, oké. Nou goed, dan moeten jullie ook maar eens aandachtig luisteren naar 32 Ohm. En dan mogen de luisteraars thuis natuurlijk beslissen welke er de volgende week in de playlist moet staan. We beginnen met 32 Ohm, Soul Crusher bij Lucas on Air. Gentle lines, it's so raw, it cuts through time. You hear the call, let's call it fate. You brace yourself, anticipate. You've seen it all, but to evade, you are too slow. No gentle lines, so raw, it cuts through time. I feel it all, it never fades. It drains me slow, a galley slave. I feel it all, it never fades. It drains me slow, a galley slave. I keep pressing down.
Dit is Lucas on Air. Zuster, zuster, geef me geld voor de pien. Zuster, zuster, geef me geld voor de pien. Spuit me vol met die gooimedicijn. Want de duivel kunt me gewoon en heeft me aan de lien. Zuster, zuster, ik wil reus in mijn kop. Zuster, zuster, ik wil reus in mijn kop. Help me toch weer snel bovenop. Want de duivel kunt me gewoon en ik wil dat het stopt. Zuster, zuster, geef me gat van dat gooie spul. Zuster, zuster, geef me gat van dat lekker spul. Oh, jij doet met al die gelul. Verlos me van de duur, tel af van het op de. Zuster, zuster van Mergel Stubb, de battle van deze week. 32 Ohm daar ook bij met Soul Crusher. Welke van die twee wil je volgende week in de battle even hebben? Als winnaar in de battle, dan kun je je voorkeur doorgeven via social media. De winnaar van de vorige keer, 2 weken geleden dus, want vorige week was er geen uitzending, hebben we wel de vorige week al gedraaid. Maar toen hebben we geluisterd naar Lucas on Air in podcastvorm. Want tegenwoordig kun je niet alleen dus de nummers die live worden gespeeld op Spotify terugluisteren met enige vertraging vanwege die geweldige software die erachter zit. Maar ook Lucas on Air als podcast luisteren. Dus dan zonder muziek en alleen maar het gepraat. Nou, dat duurt dan ongeveer 45 minuten in totaal of zo. En dan is ook een optie. Dus je kunt zowel met muziek luisteren terug op YouTube en op de site van de RTV als zonder muziek. En die podcast, op een of andere manier doet dat best wel goed. Er wordt best wel veel beluisterd. Dus mensen zijn ook echt geïnteresseerd in de inhoud wat dat betreft. Ja, maar het is ook lekker als je gewoon in de auto zit en je wil gewoon iets op de achtergrond even opzetten om lekker laten luisteren. Ja, Lucas on Air helemaal ideaal daarvoor. Ik wil eigenlijk alle soorten doelgroepen wat dat betreft aanspreken. Ook als je het zonder muziek wil luisteren, kan dat ook. We gaan nu wel toch naar wat muziek luisteren. Wel live muziek weliswaar. Welk nummer gaan jullie spelen, Martin en Miguel? Wij gaan OB spelen en stiekem is dit een van mijn favoriete nummers. Dus, waarom? Ik weet het niet, luister maar dan... Ja, normaal staat hij met zo'n ketting op het podium en mij gewoon te slaan met het liedje eigenlijk. Ivo, als jij even je fietsketting erbij gaat pakken, dan kunnen zij gaan spelen. Take it away. Obey, obey, obey. Obey. Keep your act like all is well. Oh, all I try to do is help. Yeah. But when the situation's rough, what I have isn't enough. You keep running out again. Whoa, I thought we were meant to be a pair. Am I the only one who cares?
You're gonna listen to my pain. Obey, obey, obey. Stop ignoring what I say. Obey, obey, obey. You're always getting in my way. Obey, obey, obey. Think it's time I grab the chain. Obey, obey, obey. And no matter what replays, what happens next is all the same. You pour the blood inside my veins. Whoa, I thought we were meant to be a pair, but I'm the only one who cares. You're gonna listen to my pain. Obey, obey, obey. Stop ignoring what I say. Obey, obey, obey. You're always getting in my way. Obey, obey, obey. Think it's time I grab the chain. Obey, obey, obey. Oh, you keep running around as if you want me to blow. Oh, but this is the part where you tell me no. You're gonna listen to my pain. Obey, obey, obey. Stop ignoring what I say. Obey, obey, obey. You're always getting in my way. Obey, obey, obey. Think it's time I grab the chain. Obey, obey, obey. Ja, klap maar mee. En zometeen gaan we dan maar eens naar de uitleg luisteren waarom je dat een van je favoriete nummers is, Martin. Maar eerst door naar een plaat van Bailey Zimmerman, Rock and a Hard Place bij Lucas on Air op RTV Maastricht. Dit is ook wel een beetje country rock, dus dat sluit wel goed aan op de plaat van Martin en Miguel. We've been swinging and missing. It ain't broke yet, but damn, it needs fixing. Been a while since you kissed, felt like kissing. It's just different. We've been talking about forever since we've been together. Something about a ring makes you think we're better off with all this, but we're caught in between a rock and a hard place. Red wine and mistakes, tears rolling down your face when I walked out that door. That's when I lost it. Midnight in Austin. Damn, I'm exhausted. What the hell's this all for? Is this where it mends or it breaks? Between a rock and a hard place. For the record, shit, throwing in the towel takes some effort. So I'd rather ride it out for better weather. Together between a rock and a hard place. Red wine and mistakes, tears rolling down your face when I walked out that door. That's when I lost it. Midnight in Austin. Damn, I'm exhausted. What the hell's this all for? Is this where it mends or it breaks? Between a rock and a hard place. We've been talking about forever since we've been together. Something about a ring makes you think we're better off with all this, but we're caught in between a rock and a hard place. Tears rolling down your face as I walked out that door. And that's when I lost it. Midnight in Austin. Damn, I'm exhausted. What the hell's this all for? Is this where it mends or it breaks? How
Benny Timmerman, Rock and a Hard Place bij Lucas en Air op RTV Maastricht. Zometeen gaan Martin en Miguel nog maar een derde nummer spelen. Dat kan wel toch? Dat gaat wel lukken. Dat is een iets rustiger nummer dan. Oké, nou dat is goed om te weten in elk geval. Maar we houden de afwisseling erin wat dat betreft. Voor nu gaan we even ook nog door naar de Ghost Story. Want we moeten hem nog voorstellen aan Martin en Miguel. En misschien ook voor de mensen die hem nog niet eerder gehoord hebben. Het sluit er dan op aan op het verhaal waar we het zo straks over hebben. Maar daarvoor nog, Martin, even over OB. Die plaat dus net nog. Waar ging die over? Waarom is dat je favoriet? Oké, nou zoals jullie gehoord hebben, OB. Dus gehoorzaam. Maar dus eigenlijk is het een beetje van frustratie dat iemand niet naar je luistert. En dat je dan al je frustratie in dat liedje kan uiten. En daarom is het een van mijn lievelingsliedjes. Want het is high tempo, high energy. En dan kan ik eigenlijk al mijn gevoelens in kwijt. En van luister even naar mij. Oké. Maar volgens mij is de enige persoon die je niet al te vaak luistert naar in je leven je broer. Dus gaat het nooit. Nooit. Dat kan alles kan moet zijn, volgens mij. Maar goed, duidelijk in elk geval. En het heeft wel een hitfactor. Ik vind overigens ook een andere plaat van jullie. Moet je me even helpen welke dat laatst was. Ook alweer die ik stuurde. Ik vind het echt best wel een paar goede nummers toen in Maastricht hebben gedaan. Ja. Don't Need You. Don't Need You, inderdaad. Ja. Die jullie toen als afsluiter van de locatie-uitzending hebben ook echt wel goed hoor. Dus ga zo door. En die Indonesische EP die zal misschien op diezelfde stijl doorgaan. Maar goed, daar hebben we het zo meteen nog wel even over. Als we het over nieuwe nummers gaan hebben. Nu gaan we misschien terug naar wat een ouder nummer. Maar wel mijn favoriete nummers van DJ Aquana, The Ghost Story. Maar goed, hij is dus weer een beetje een opleving, Ivo. Ja, ik hoop dat ik nog, wat moet ik nog? 43.000 streams, dan heeft hij de 500.000. Dus ik hoop dat die opleving hem daar naartoe gaat brengen. Ja, van al die reacties die hierop binnengekregen, van al die streams hierop binnengekregen, wat is nu een reactie waarvan je echt zegt van, ja, dat vond ik mooi, dat had ik niet verwacht of dat heeft me geraakt. Want het is natuurlijk een heel kwetsbaar verhaal voor jou ook. Ja, dat klopt. Ja goed, heel veel mensen hebben toch wel weer een verhaal waar ze zich in dat lied kunnen terugvinden. Mm-hmm. Dus het is toch eigenlijk, ik ben eens benieuwd wat jullie ervan vinden als jullie hem horen. Maar het is gewoon een nummer dat op iedereen toepasbaar is. Oké, nou dan hopelijk ook voor iedereen die aan het luisteren is, maar ook dus voor Martin en Miguel die er nu naar gaan luisteren. We gaan luisteren naar de Ghost Story van DJ Aquana. Heb je nog reacties voor de laatste 20 minuten van de show? Laat het vooral weten. 06 1304 8885. Laat een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram. Hier dus bij Lucas Ner, DJ Aquana en The Ghost Story. One more time. Stay the night, stay the night, stay the night. Call me up in the middle of the night, coming over to make things right. But I can't concentrate on all the words you say. Then you say what we had was fine, and you wish you would still be mine. No need to hesitate. And then you say, just give it to me one more time, one more time, one more time. Oh baby, stay the night, stay the night, stay the night. 'Cause I'm lost since you let me down. I can't sleep when you're not around. Oh baby, stay the night, stay the night, stay the night. It's just a ghost story. Yeah, the ghost story. Oh, I wish you were here when I see you so clear. It's just a ghost story. Yeah, the ghost story. Now we're back in my bed, but it's all in my head. It's just a ghost story.
De Ghost Story dus van DJ Aquana. Nou, Miguel, je hebt aandachtig geluisterd. Zeg het maar. Ja, echt goed in elkaar gezet. Echt goed in elkaar gezet. Dus ze zo gewoon op de radio kunnen horen en denken, want dat is gewoon van een topartiest of zo. Ja, maar het is dus voornamelijk bizar, dus hij heeft het ingezongen, maar dat kun je toch helemaal niet onderscheiden, joh. Ik zou ook gewoon gedacht hebben dat je een zanger hebt ingehuurd en vervolgens wat effecten erop hebt gedaan, maar dat je het zelf hebt ingezongen. Ja, en dan maakt het ook weer misschien wat extra meer persoonlijk. Ja, omdat je het zelf hebt geschreven, je hebt het zelf ingezongen. Misschien is dat ook toen de kracht geweest, dat je dan toch die emotie in dat nummer proeft. Ja, want dat is misschien het moeilijkste inderdaad, om van een andere zanger te verwachten dat ze diezelfde emotie over kunnen dragen als jij het bedoeld hebt. Dat was inderdaad mijn intentie. En goed, als kleine producent zelf heb je geen beurs ongeteld geld dat je zomaar even iemand kan betalen om te laten zingen. Ja, dus vandaar dat ik die tools die ons nu aangereikt worden echt goed benut. Ja, met beide handen aannemen wat dat betreft. Ben je wel van plan nog om... wil je wat toevoegen, Martin, of niet? Nee, ik wilde zeggen met een fantastisch resultaat. Maar gewoon doen. Ik hoorde 2 keer, ik denk, maar gewoon inbreek. Maar ga je dan wel misschien op deze stijl van deze plaat, want het heeft wel een apart, in vergelijking met de rest een apart stijl, ga je daar nog op verder voortbeduren in volgende nummers, nieuwe nummers? Want dat zou ik wel heel tof vinden namelijk. Ja, maar goed, als je goed kijkt, heb je dus bijvoorbeeld al mijn tracks met de bruine hoesjes, hebben allemaal een direct gevolg op de Ghost Story. Oké. En dat zijn dus die nummers die onder andere ook de laatste tijd wat meer zijn uitgekomen. Waar we begin van de show wat boven beginnen te borrelen door de covers. Wat ik gemaakt heb, worden die platen dus nu ook ontdekt. Ik zie je dan de saves. Ze worden aan privé playlistjes toegevoegd. Ja, en dat is wat je wil. En daar gaat Spotify weer op ageren. Van, die plaat wordt gesaved. Laten we die nou eens in de radio gaan stoppen. Mm-hmm. En aan mensen die jou nog niet kennen voorstellen. En zo ga je groeien. Ja, en zo krijg je zo'n sneeuwbal-effect. Ja. Oké. Ja, uiteindelijk wil je dit algoritme terechtkomen. Ja. Dat is eigenlijk het hele... En zo groeit het, het sneeuwbaleffect, het DJ Aquana-effect. Dan gaat het een keer heel hard kan dat gaan, inderdaad, als het opeens aanslaat. Het DJ Aquana-effect, zo noem ik dat dan. Dat is me dus gelukt met zeg maar niets meer. Die klapte in één keer en die stond op nummer 1 in de iTunes van België. Nummer 26 in Nederland, op nummer 97 in de wereldwijde top 200 van iTunes, ja. Dan er staat op 3 maanden tijd bijna 300.000 streams. Zo, hallo. Andere platen die in die countrywereld heel erg hoog hebben gestaan was onder andere deze van Morgan Wallen, Last Night bij Lucas Net. Last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met. But baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. I kissed your lips, make you grip the sheets with your fingertips. Last bottle of Jack, we split a fifth. Just talking about life, going sip for sip. Yeah, you know you love to fight, and I say shit I don't mean, but I'm still gonna wake up wanting you and me. I know that last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met, but baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. No way it was our last night. No way it was the last night that we break up. I see your taillights in the dust. You call your mama, I call your bluff. In the middle of the night, pull it right back up. Yeah, my friends say let her go. Your friends say what the hell, I wouldn't trade your kind of love for nothing else. Oh baby, last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met, but baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. We said we had enough. I can't remember everything we said, but we said too much. I know you packed your shit and slammed the door right before you left, but baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. No way it was our last night. I know you said this time you really weren't
something's telling me this ain't over yet. No way it was that last night. Last Night van Morgan Wallen bij Lucas On Air. No way it was that last night. Nog ongeveer een kwartiertje te gaan in de show. En natuurlijk sinds dat we in 2026 voornamelijk alleen maar met de artiesten in gesprek gaan. Het betekent dat we ook wat meer ruimte hebben voor live optredens. Nou, dat is in dit geval het verhaal. Meestal 3 halen we dan wel. Dus jullie kunnen nu de derde spelen en dat wordt een wat rustiger nummer. Welk nummer? Ja, klopt. Dit is een nummer van onze nieuwe Indonesische EP. En dit is een, zeg maar, Indonesische rockballad. Dus daarom is het wat rustiger. Oké. We gaan er geen woord van verstaan, dus in andere woorden. Zoals de vorige keer, ja. Je mag wel in Indonesisch. Ja. Maar dat is misschien nog een beetje zeg maar de message die we over willen laten dragen aan mensen. Is dat je hoeft muziek niet te begrijpen qua taal om het toch te snappen. Ja, maar dan toch, waar gaat het over? Heartbreak. Heartbreak, again. Oké. Origineel. Nee, maar daar schrijf je veel nummers over natuurlijk en dat past bij de stijl van jullie. Dus bij deze in het Indonesisch, Martin en Miguel, take it away, heren. Salahkanku, aku sudah tahu bahwa aku tidak selalu sempurna. Membenciku, berikanku setiap alasan yang kau punya. Setelah aku meminta maaf padamu, kau menjawab aku dengan balas dendammu. Tapi ku tak sanggup melepaskan kamu, karena ku tak bisa berjalan tanpamu. Bahkan jika kamu selalu mendorongku jauh, dan aku tak bisa bernafas tanpamu. Ku mencintaimu, ku mencintaimu. Dan setelah aku meminta maaf padamu, kau menjawab aku dengan balas dendammu. Tapi ku tak sanggup melepaskan kamu, karena ku tak bisa berjalan tanpamu. Bahkan jika kamu selalu mendorongku jauh, dan aku tak bisa bernafas tanpamu. Ku mencintaimu, ku mencintaimu, ku mencintaimu. Dan setelah aku meminta maaf padamu, kau menjawab aku dengan balas dendammu. Tapi ku tak sanggup melepaskan kamu, karena ku tak bisa berjalan tanpamu. Bahkan jika kamu selalu mendorongku jauh, dan aku tak bisa bernafas tanpamu. Ku mencintaimu. Erg mooi, weer het derde en laatste optreden van deze uitzending van Martin en Miguel. Maar uiteraard niet de laatste keer dat ze in Lucas On Air hebben opgetreden. Wij gaan door naar Tucker Wetmore, Already Had It, bij Lucas On Air op RTV Maastricht. Thinking about it for about a couple minutes. How you been gone for a couple months and what you're missing. I know the city's kinda pretty, but it ain't what you used to. That's true. I bet you're posting pictures, ain't checking if I'm looking. Ain't got the time, there's a line with the best I'm looking. And come tomorrow,
nothing that I gotta do. How about you? Yeah, I hope that you're sitting in a high-rise apartment, looking down at everything that you ever wanted. I'll be fine sipping a yellow jacket on an old photo bank, but that's just me. You've been looking for grass that grows up greener, but if you ask me, there ain't nothing sweeter than a Caroline sky kissing dirt, flirting with the sunset. I wish you the best, but you already had it. You had the golden ticket, then you went off and ripped it. You had a man who was all in on you in country living. I hope you're like I'm looking at the trees going through the concrete. Not me. Yeah, I hope that you're sitting in a high-rise apartment, looking down at everything that you ever wanted. I'll be fine sipping a yellow jacket on an old photo bank, but that's just me. You've been looking for grass that grows up greener, but if you ask me, there ain't nothing sweeter than a Caroline sky kissing dirt, flirting with the sunset. I wish you the best, but you already had it. But you already had it. Already had your best song and your best dance. You had the best damn thing you could ever have. Now it's gone and I know you're gonna want it, but that's too bad cause you already had it. Yeah, I hope that you're sitting in a high-rise apartment, looking down at everything that you ever wanted. I'll be fine sipping a yellow jacket on an old photo bank, but that's just me. You've been looking for grass that grows up greener, but if you ask me, there ain't nothing sweeter than a Caroline sky kissing dirt, flirting with the sunset. I wish you the best, but you already had it. Ja, ik wens jullie ook het beste. Dat hebben jullie natuurlijk ook nog. Maar we hebben nog 1 plaatje te gaan van DJ Aquana voor we de show gaan afsluiten. En dan zijn jullie daarna ook vrij om te gaan. Nou, 2 bruggetjes in 1 keer. Maar dat is de volgende plaat die we gaan draaien, Ivo. Ja. En ook daar heb je flink aan gesleuteld. Flink je eigen saus over eigen tekst. Maar het is een andere eigen melodie. tekst, samengeschreven met een vriendin, Jolanda. Het ging erover toen dat meisje vermoord is geworden. En we hadden zoiets van, we moeten een nummer maken. Wat voor alle dames, meisjes, voor iedereen eigenlijk toegrijpend is. Van dat iedereen vrij moet zijn om te gaan waar die staat zonder in gevaar te zijn. Zonder om zich heen te moeten kijken. En daar is dat nummer op gebaseerd. En toen had ik de melodie van The Gladiator in mijn hoofd. Ik heb heel veel positieve reacties gekregen. Ik heb ook van die afgezaagde reacties gekregen. Ja, pak de Gladiator, zet er een eigen tekst op en je hebt een hit. Zo maak ik ook muziek, weet je, van die reacties. Ja, zo makkelijk is het niet, maar... Moet je naar de meeste popliedjes eens luisteren. Ja. Het zijn 4 akkoorden, 4 minuten lang. Ja. Vandaar, dit is misschien nog wel lastiger. Ja. Maar zo dus tot vrij om te gaan gekomen. En een hele mooie boodschap daarbij ook natuurlijk. Ja. Dus we gaan er naar luisteren van DJ Aquana, vrij om te gaan bij Lucas Neer op RTV Maastricht. De nacht is stil, de weg is vrij. Geen angst, geen pijn, alleen nabij. Wij lopen samen, hand in hand, veilig en vrij in ons land. Vrij om te vrij om te leven.
Lucas On Air. Gepresenteerd door Lucas Lejeune. Are you one of them girls that peels off the Bud Light label? Just might run the pool table. Roll your eyes if I call you an angel. Ain't you one of them girls? I ask you to dance, you say no. Just to see how far I'll go. Your song comes on and your eyes close. That's when I know, yeah. You got your heart on lockdown. Got a wall I gotta knock down. Kinda wanna do a shot now. Come on now. And you one of them girls that ain't trying to meet nobody. You're just here for the party. If I'm wrong, then stop me. You one of them girls that ain't handing out your number. You like to make us want you. You like to make us wonder if you're one of them girls. 'Cause I'm one of them boys who trade his whole world, yeah, for one of them girls who likes to act all quiet, sexy, not even trying. Yeah, you know I ain't lying. Damn right, you're one of them girls broke every heart in your hometown. On the day you rolled out, got them all wishing on stars now. Have I found one of them girls that ain't trying to meet nobody? You're just here for the party. If I'm wrong, then stop me. You're one of them girls that ain't handing out your number. You like to make us want you. You like to make us wonder if you're one of them girls. Well, I'm one of them boys who trade his whole world, yeah, for one of them girls. You're one of them girls I wanna put my lips on, hold all night long, write a little love song for one of them girls that ain't trying to meet nobody. You're just here for the party. If I'm wrong, then stop me. Yeah, you're one of them girls that ain't handing out your number. You like to make us want you. You like to make us wonder if you're one of them girls. Well, I'm one of them boys who trade his whole world for one of them girls. Lee Brice met die plaat. En daarmee sluiten we deze uitzending van Lucas On Air alweer af. Martin, Miguel, Ivo, Daniel, hartelijk dank voor je komst. Hartelijk dank voor de gezelligheid. Het was een erg gezellige show. Ja, het was weer maar ja, dat heb je natuurlijk. Hè. Als mensen vaker aanschuiven bij Lucas On Air, dan leer je die steeds beter kennen. En word je er ook gewoon goede vrienden mee. En ja. Nou, dat is ook wel een leuke dynamiek om eens in de uitzending te hebben. Dus volgende keer als iemand uitvalt, dus we dan noemen het programma voortaan als wij er zitten Vrienden van Lucas Live. Ja, kan ook. Inderdaad. En volgende keer als iemand uitvalt, dan zijn jullie weer de eerste die ik bel. Hè? Maar dat is altijd zo natuurlijk. Laat vooral weten als er nieuwe muziek is enzovoort. Ook hartelijk dank voor de mensen die mee hebben genomen en kijken en luisteren. Want dat waren er behoorlijk wat zo te zien. Ook voor hun natuurlijk hartelijk dank voor het kijken en luisteren. Elke vrijdagavond tussen 7 en 9 hier op Lucas On Air. Op RTV Maastricht, Lucas On Air, gaan we in gesprek met artiesten, bands, lokale artiesten enzovoort. Volgende week natuurlijk ook weer een uitzending. Maar voor nu een hele fijne carnaval. En tot de volgende week. Doei doei! Doei! Vanuit de hoofdstad van